Welkom bij een nieuwe aflevering van Willems Keuze, de videorecensie op de site van BN De Stem. We gaan het vandaag hebben over deze meneer. Die heet Pete Doherty. En die man is nog maar 34 jaar jong, maar die heeft al een hele carrière achter de rug. Die begon in de Libertines. Dat was een band die in 1997 werd opgericht. Ze maakte een soort postpunk met gouden liedjes. Nou, om te beginnen gaan we daar een stukje naar luisteren. Pete Doherty en Carl Barrett, dat waren de twee leden van de Libertines. Maar Pete en Carl die konden eigenlijk niet samen door één deur. Die vochten elkaar het kot uit. En na twee geweldige albums met heerlijke liedjes werd het, ging ze uit elkaar. En begon Carl voor zichzelf. Die maakte nog platen in The Dirty Pretty Things en een soloplaat. En Pete Doherty die richtte in 2003 zijn band The Baby Shambles op. Nou, Pete Doherty, ja, die heeft een turbulent leven, zoals ik al zei. Hij heeft jarenlang bovenaan gestaan op de lijst van de meest verwachte rock'n'roll doden. Naast Amy Winehouse. En Keith Richards heeft ook veel zijn leven zo opgestaan, maar die is wat clean. Of dat met Pete Doherty het geval is, dat weet ik niet. Want de aanleiding van dit stukje is natuurlijk een nieuwe plaat. Maar we gaan eerst luisteren hoe mooi zijn soloplaat ook was, want hij heeft in 2009 een keer een soloplaat gemaakt en daar staat op de single Lost of the English Roses en dat ga ik nu opzetten. In your mother's old green scarf with your famous auntie, all these trousers on, slapped by that slapper. Now we all laugh. She laughed the loudest on the 93. Catch on the beat, knees off the beat. Cheeky and say, we all fell around. Last of the English Roses. De aanleiding voor deze recensie is eigenlijk een nieuwe plaat. Want het goede nieuws is, hij leeft nog. Hij heeft zijn bandje Baby Shambles weer een nieuw leven ingeblazen. En er is zowaar een nieuwe plaat. Of zijn carrière, zijn leven verbeterd is. En of hij nog steeds heel veel drugs en drank gebruikt. En of hij nog een relatie heeft met Kate Moss. Nou, daarvoor moet je de bladen maar volgen. Maar de derde plaat van de Baby Shambles is in ieder geval een teken van leven en een leuk teken van leven. We gaan tot slot van deze aflevering luisteren naar één nummer van deze nieuwe plaat, de nieuwe single. En die single die heet Nothing Comes to Nothing. Het hele album heet trouwens Sequel to the Prequel en dit kwam deze week uit. De Baby Shambles, tot slot met Pete Doherty in de hoofdrol van deze Willemskeuze. Volgende week weer andere muziek. Kisses right.